Welkom in Marta's atelier. Vandaag heb ik het over glaceren. Nu, wat is glaceren? Dat is dus een transparante laag brengen op een eerder geschilderde laag. Dit is een bol die we schilderden in een vorige video in grijswaarden. Hier kan je met opaque kleuren opwerken, maar je kan ook transparante kleurlagen aanbrengen. En dit noemen we dan een glacis. Om te tonen hoe een glacis nu werkt, heb ik hier een doorzichtig plastiekje, een blauw plastiekje. Als je nu dit grijs schilderwerkje een blauwe tint wil geven en je gebruikt glacis, dan is het alsof je een transparante kleurlaag over je grijze werkje legt. Wil je nu bijvoorbeeld deze slagschaduw een paarse kleur geven, dan leg je daar gewoon rood over. Ondertussen weten we dat rood en blauw paars is. En op die manier kan je via transparante lagen allerlei kleuren bekomen. Hoe ga je nu te werk om een glacis te leggen? In eerste instantie gebruik je natuurlijk best transparante verf. Nu, hoe weet je of je verf transparant is? Wel, als je dus je tubetje verf bekijkt, dan zie je hier altijd een vierkant vakje staan. Dit is hier cadmiumrood donker. Dit vakje is volledig zwart. Dit wil zeggen dat deze cadmiumverf opaak is, dus niet transparant. Als ik nu ultramarijn neem, dan zie ik dat dit vakje wit is. Dit wil zeggen dat mijn verf hier, deze ultramarijn, transparant is. Je kan ook nog verf hebben waar dit vakje wit is, maar er staat een schuin streepje door. En dan wil het zeggen dat dit tussen transparant en opaak zit. Als ik dus een beetje ultramarijn neem en ik breng dat hier aan, dan zie je de lijn nog doorschemeren door de verf heen. Neem ik echter een beetje cadmiumrood, dan zal je zien dat deze cadmium veel dekkender is dan het ultramarijn. Dit wil zeggen dat mijn cadmium dekkend is en mijn ultramarijn transparant. Waarschijnlijk hebben jullie al gehoord van vet over mager te schilderen. Dit werd hier geschilderd louter met water. Wanneer we daar nu een nieuwe laag opbrengen, dan moet de tweede laag een klein beetje vettiger zijn dan deze laag. Wat wil dat dan zeggen? Dat we een klein beetje vet zullen moeten toevoegen aan de volgende laag. Dus een klein beetje vet toevoegen
aan onze verf. Ik heb hier dus Water Mixable Oil Painting Medium. Dit zal ik mengen met een beetje water. Je kunt daarvoor gewoon potjes gebruiken waar ooit confituur in zat. Je kunt natuurlijk ook kleine potjes gaan kopen. Deze zijn luchtdicht. En dan hebben we nog nodig ofwel een pipetje of een spuitje. Het spuitje haal ik gewoon bij de apotheek. En het pipet heb ik gekocht in een speciaalzaak voor tekenen en schilderen. Hoe ga je nu te werk? Wel, je hebt hier dus water. Je neemt hier 5 milliliter van, bijvoorbeeld. Dus dit is 5 milliliter. Je neemt je recipiënt. Je voegt dat hier in je potje. En dan kan je beslissen hoeveel van dit painting medium daarin mengt of voegt. Dus we hebben nu 5 milliliter water genomen. Dan zou ik misschien zeggen, we gaan 3 centiliter van dit painting medium toevoegen. Dus dit breng je in bij het water. En dan krijg je een emulsie. Met dit gaan we schilderen. We gaan dus straks, als we verf nemen, eerst wat van deze emulsie op onze borstel nemen en daarmee gaan schilderen. Ik heb hier nu water bijgemengd, maar je kan ook verdunner bijmengen. Dat is nogmaals een keuze aan de schilder. Het is watervermengbare verf, dus ik werk nogal veel met water. Maar je kan, als je dat wenst, een verdunner gebruiken. Dat werkt even goed. Je neemt dus gewoon wat van de verdunning hier. En gaan dan met een zachte borstel breng je dus deze laag aan. Op die manier.
Stel je wenst nu een glacis aan te brengen met cadmium, dan kan je eventueel wat cadmium mengen met de Cobra pasta. Zodanig dat die wordt verdund en dus transparanter wordt. Wat je ook kan doen, als je dus dit water niet wil bevuilen met een vorige kleur, je giet gewoon wat in een ander recipiëntje. En stel we willen dat hier wit, dan kunnen we hier een rode laag opzetten. Je ziet, door te mengen met die pasta wordt die verf dus heel transparant. Ik neem hier wat mee van het blauw, wat niet wenselijk is natuurlijk. En op die manier kan je dus een kleurlaag over een reeds bestaande laag leggen. Dit was dus een beetje uitleg over glaceren. Dit is een manier om je schilderij verder op te bouwen vanuit een grisaille of grijslaag. Probeer het ook eens en ik wens jullie heel veel succes en tot nog eens. Dag! Ik wil nog een klein woordje uitleg geven over grisaille. Het is een indirecte methode van schilderen. Je brengt dus een schilderlaag op, laat die drogen en dan breng je een volgende schilderlaag op. Ik gebruik grisaille over het algemeen als ik een portret schilder, want op die manier los je alle problemen en fouten op vooraleer je met kleur gaat gaan werken. Dus ik zet eerst de tonale waarden juist en kijk of de vorm oké is. Wanneer je à la prima werkt, moet je alles ineens zien juist te krijgen. En dat is soms moeilijker, zeker bij portret. Wanneer het bijvoorbeeld om een appel gaat, dan is die appel nog altijd een appel wanneer die niet juist werd geschilderd. Maar met een portret is dat natuurlijk anders. Wanneer ik dus met kleur over de grisaille heen werk, dan breng ik in eerste instantie dekkende kleuren aan en dan in de eindfase breng ik hier en daar een transparante laag over om de reeds opgebrachte kleur te gaan beïnvloeden. Ziezo, dit was een klein beetje uitleg over grisaille.